begin van baie lang pad met 'n moet saamstaan. Sy maak dit daar is baie kies. Wat die wys in die verhouding sodra die ring opsit en nou gaan saamlewe. Dan daar begin nie goed nou, dan begin leer ken en mekaar baie beter. Die eerste 2 jaar praat op iets van my, onder de jaren 8 maanden samengeleefd. En dan kon ik het niet meer hanteren. Zij was ook baie jong, zij is nou, die maakt nog 24, ik was 32. Dat was een groot verschil, maar ja. Zij was 19 toen ik haar getrouwd. Amen. Radie en de verloren. Harte zaken. Diese Prüfung. Wir haben Hatuko. Und die Prozess auf die. Die Jacke mal in die Prüfung. Die sagt dann hier. Ich habe einen Prozess. Nicht mehr jung. Doch talentiert. Die Prüfung. Hier kann man. Das kann man. Dan hier vanuit hopen je weer blij. Kijk, wat is het hier gemaakt? Zie je gemaakt in de proef? Gevat proef. Wat toegemaakt in de proef? Doet kan weer dan. Yes. De vanuit hier. Jong dochter, jong hier. Ja, doet zo. Die doet veroorzaakt. Bij mensen. Die doet niet geklaagd. En natuurlijke omstandigheden doen. Wil jij niet maar die bedrijfsvoorpan aannemen? Want als iemand verloor nou die bedrijfsvoorpan. Neem jij maar net die bedrijfsvoorpan alsjeblieft. Dit is natuurlijke omgang. Die natuurlijke pa, die groot man wat daar is, het mij gekend toen ik klein was als Antikiet. Hij heeft me net gezegd Antikiet. Maar ik wil net voor die dingen zien. Maar die huwelijk is tussen die man en die vrouw. En God samen met hen. Niemand anders moet niet angstig rondkijken. Het zijn alle bekende problemen die hier in partners die elkaar hebben. Alles. Voor Josie hulle wil ek toch net sê nee, nee papa, sy kap die ding. Afrikaans? Daar is nie regtig baie van ons jongelinge wat getroud is nie, maar ons begeer om daar uit te kom so nee voordeelslese. Baie dankie. Bly by die voete van die Here. Gaan daar aan dat jy sê hoe baie presies dat die wona om as wat ons hoe as dinge raak op ons knieë. Toe barotori Josie. Da hunga o tarasturi sani korisi I. Toe barokori iro altyd. Toe ba rein einse beweeg. Da toe nou ding uit sien nou nou ding uit. Toe barokini beweeg. Altyd dankie. Pumas sebelah laisa. Unggat ini oleh kata kau huru jauh macam apa? Aus ke, udah kau huru tu ini ada orang boleh sunat sekali. Aus ke kau huru aus ke, mana kau kata sih? Mana bekas sana tu hubaje, sana je nam saron, cinta dia sekarang kamas kacak macam macam. Harus kita sana je bekas tu aja ha. Saat lagi ikhlas asal. Saya senang Josie. Kalau si Isa kami, kalau si
kalau si masang dari hutan, kalau si maroti, dalam masa kami mana, tuan, kau nak apa? Muda kami ni, kini kau dah, apa pun. Ya, Seta, Andres Ba. May ayah bagus. Ini Tenok ko, Ninggal ka dahil Kaus asing Indonesia Fisi. Omis coisa. Você nasceu cidade de Moa, cidade de Harisi, cidade de Sabisi, Joseph nas que hosi kai, habe lagi di namusi, sas nam dan namuka, cidade de nasara kami dan ilmu ni, saul kata kami. Ik geloof Naslin het gewaag. En Naslin het geduldig gewaag, zoals onze grootouders gesê het. En gewaag op haar man, want sy was al klaar gekies. Mijn Maruban, mijn eerste liefde, mijn enigste liefde en mijn geliefde een. Ik is baie trots op jou. Het is een extra geluk voor allemaal veel vandaan zijn. Ik is veel vandaan in de oorlogsdeel op. Als hij herinneren van elke seconde, elke uur en elke minuut wat geleid naar die prachtige wonder. Ik dank die Heere vandaan voor die prachtige liefdesverhaal wat hij geschreven heeft. En ik geloof dat die Heere voor ons alweer een prachtige toekomst voor